Bonocci, welkom bij deze speciale livestream van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Mijn naam is Oscar van Dam. Over 40 dagen wordt de Caribische gulden geïntroduceerd. En dat is een belangrijke gebeurtenis. Om zo goed mogelijk voorbereid te zijn daarvoor is de Centrale Bank bezig met een informatiesessie op Facebook. We hebben deze week al een Engelstalige gehad, een Nederlandstalige. Morgen is er een Spaanstalige informatiesessie. En vanavond een Nederlandstalige informatiesessie waarin we ingaan op de voorbereiding op de introductie van de Caribische gulden. Daar geven we informatie over. Dat doe ik niet, ik ben nu de moderator. Maar Lonneke Reinhard Vervuurt van Communicatie van de Centrale Bank, die gaat dadelijk de informatie geven. En daarbij wordt toegespitst op 2 onderwerpen. Het eerste zijn de echtheidskenmerken van de biljetten en de munten. De biljetten en de munten van de nieuwe Caribische gulden. En informatie over de transitieperiode. En daarmee krijgt u allerlei informatie. Als u nu vragen heeft, kunt u op de Facebookpagina van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten vragen stellen. Dan komen we aan het eind van deze uitzending daarop terug en dan kunnen we uw vragen behandelen. Ik geef nu het woord aan Lonneke Reinhard Vervuurt en die zal meer informatie geven over de nieuwe Caribische gulden. Dankjewel Oscar voor deze introductie. En Bonocci, welkom bij onze livestream in het Nederlands over de echtheidskenmerken van de Caribische gulden en over de transitieperiode. De onderwerpen die vanavond in deze livestream aan bod komen zijn het thema. Ik zal wat informatie geven over het thema, wat algemene informatie over de transitieperiode, belangrijke data komen aan bod. En natuurlijk ook de echtheidskenmerken van de munten en de biljetten. Aan het eind, zoals Oscar aangaf, is er gelegenheid trouwens tussendoor ook om vragen te stellen via de Facebookpagina van de Centrale Bank. Het thema van de Caribische gulden is de onderwaterwereld. De onderwaterwereld hebben wij, de Centrale Bank heeft het thema van de onderwaterwereld gekozen om aan te geven. We waren op zoek naar een thema wat de eenheid tussen de monetaire unie, de 2 landen van de monetaire unie aangeeft en wat als metafoor kan staan voor de verbinding tussen de 2 landen. En daarnaast wilde de Centrale Bank de gelegenheid gebruiken om Curaçao en Sint Maarten op de kaart te zetten als Treasures of the Caribbean, de schatten van de Caribbean. En zo zijn we uitgekomen op het thema van de onderwaterwereld, aangezien vissen vrij rondzwemmen en geen grenzen kennen. De voorkant van de biljetten toont dan ook de rijke onderwaterwereld en de achterkant van de biljetten toont bezienswaardigheden van zowel Curaçao als Sint Maarten. De introductiedatum is 31 maart 2025. Dat is inderdaad, zoals Oscar aangaf, over 40 dagen. Dan wordt de Caribische gulden wettig betaalmiddel in de landen Curaçao en Sint Maarten. Wat algemene informatie over de Caribische gulden. De Caribische gulden-serie bestaat uit 5 bankbiljetten en 7 munten. De munten die zijn er in 2 sets, met 1 set waar Sint Maarten op staat en 1 set waar Curaçao op staat. Beide sets die zullen circuleren in beide landen en zijn ook wettig betaalmiddel in beide landen. De bankbiljetten kennen de denominaties 10 gulden, 20 gulden, 50 gulden, 100 gulden en 200 gulden. We zien dat de 25 gulden die wij nu kennen, die maakt plaats voor een biljet van 20 gulden. En de 250 gulden Antilliaanse gulden die maakt plaats voor een biljet van 200 gulden. Dit staat in de regeling gemeenschappelijk geldstelsel Curaçao en Sint Maarten. En dat is de wet waarin de Caribische gulden geregeld is en die door de Centrale Bank wordt uitgevoerd. De munten die kennen een munt van 1 cent, 5 cent, 10 cent, 25 cent, 50 cent die komt terug, de 1 gulden en de 5 gulden. Later in de presentatie gaan we in op zowel de bankbiljetten als de munten. De currency code, dat is XCG. Dat is op dit moment is dat ANG en dat wordt dus met de Caribische gulden XCG. Waarom is het een X? De C staat voor Caribische en de G staat voor gulden. En waarom de X?
Dat is geregeld door de ISO Currency Organization. En die stelt dat als het gaat om een munteenheid van meer dan één land, dan moet de valutacode met een X beginnen. Een soortgelijke situatie kennen we in de Eastern Caribbean, waar ze de Eastern Caribbean dollar hanteren. En de valutacode voor de Eastern Caribbean dollar is de XCD. De currency symbol, dat is de valutasymbool. Dat is wat we nu kennen als NAF, of soms zie je ook wel F of FL. Dat wordt straks CG. Dus dat wordt gehanteerd voor het aangeven van een prijs in een supermarkt bijvoorbeeld. En daar wordt dan CG voor gehanteerd. De wisselkoers is 1-op-1. Dus 1 Antilliaanse gulden is 1 Caribische gulden. Dat betekent dus dat de waarde gelijk blijft en daar geen verandering in zal komen. En ook de wisselkoers met de Amerikaanse dollar blijft gehandhaafd. Dat is 1,79 zoals dat wettelijk is geregeld. Dan wat belangrijke data. Zoals we aangaven op 31 maart 2025 wordt de Caribische gulden wettig betaalmiddel. Op 31 maart zal er een periode van 3 maanden ingaan die wij de co-circulatieperiode noemen. En in deze 3 maanden kun je dus nog cash betalen met de Nederlands-Antilliaanse gulden. Dus 3 maanden lang kun je nog in de supermarkt of waar dan ook kun je cash betalen met de Nederlands-Antilliaanse gulden. De Nederlands-Antilliaanse gulden wordt per 30 juni de Nederlands-Antilliaanse gulden uit omloop gehaald en is dan ook geen wettig betaalmiddel meer. Tot 31 maart 2026, tot en met 31 maart 2026, kun je de Nederlands-Antilliaanse gulden omwisselen bij de commerciële banken. Dat betekent dus dat je 1 jaar de tijd hebt om bij de commerciële banken je Antilliaanse guldens om te wisselen voor Caribische gulden. Na dit jaar is er nog een periode van 29 jaar lang, dus dat is tot en met 31 maart 2055, om nog Antilliaanse guldens om te wisselen, maar dan bij de centrale bank. Dus ik zal het even kort samenvatten. 31 maart wordt de Caribische gulden wettig betaalmiddel. Dan gaat er een co-circulatie van 3 maanden gaat dan van start, waarbij je dan nog kunt betalen cash met de Antilliaanse gulden. 1 jaar de tijd om Antilliaanse gulden om te wisselen bij de commerciële banken en in totaal 30 jaar of 29 jaar daarna om bij de centrale bank eventueel nog cash om te wisselen. Dan wat informatie over het transitieproces. De transitieperiode, zoals ik aangaf, is er dus een periode van 3 maanden, van 31 maart tot 30 juni, waarbij er nog cash betaald kan worden met de Antilliaanse gulden. En waarbij dus beide valuta naast elkaar zullen circuleren. Je kunt ook met beide valuta tegelijk betalen. Dus je kunt een briefje van 10 Antilliaanse gulden gebruiken samen met een briefje van, ik noem maar wat, 20 Caribische gulden. Beide zijn wettig betaalmiddel gedurende deze 3 maanden. Belangrijk om te noemen is dat de bankrekeningen die zullen automatisch omgezet worden naar XCG. Dat betekent, dat gebeurt wel in de nacht van 31 maart op 1 april. En dat is zodat de banken het kwartaal kunnen afsluiten, of de maand het kwartaal kunnen afsluiten in 1 valuta. Anders zou je op 31 maart net 1 valuta de switch moeten maken. Dus op deze manier kunnen de banken hun kwartaal afsluiten in A en G. En in de nacht van 31 maart op 1 april vindt de transitie plaats, zeg maar, naar XCG. Dat betekent niet dat er iets aan je deposits verandert. Dus het saldo dat wordt niet meer of minder. Maar als je vanaf 1 april op je bankrekening kijkt, je bankstatement, zul je zien dat waar er voorheen NAF of ANG stond, daar staat dan nu XCG. Dus die transitie zal plaatsvinden in de nacht van 31 maart op 1 april. De ATM's die worden geleidelijk aangepast of geleidelijk aangevuld met Caribische gulden.
Je kunt je voorstellen dat het een logistiek vrij grote operatie is, dat er sommige banken vrij veel ATM's hebben en dat het moeilijk is om op 31 maart alle ATM's gelijk voorzien te hebben van Caribische gulden. Dus dit is een proces van ongeveer 2 à 4 weken, waarbij alle ATM's zullen aangevuld zullen worden met Caribische guldens. Het kan dus zijn dat je op 31 maart of 1 april nog een Antilliaanse gulden bankbiljet uit een ATM kunt krijgen. Zoals ik eerder aangaf, zijn tot en met 31 maart 2026, dat is een jaar na datum, is het mogelijk om Antilliaanse guldens om te wisselen bij de commerciële banken. Daar is één uitzondering op en die geldt voor personen die geen bankrekening hebben. Personen die geen bankrekening hebben, die kunnen vanaf 31 maart 2026 al terecht bij de centrale bank om hun contant geld om te wisselen. De centrale bank hanteert, net zoals de commerciële banken dat ook doen, hanteert daar wel regels voor. En een van die regels is dat wij, eenmalig kun je tot een bedrag van 2500 gulden, kun je zonder afspraak bij ons binnenlopen om je geld om te wisselen. Heb je meer dan 2500 gulden, dan vragen we wel om een afspraak te maken. Dat kan online. De instructies daarvoor zullen binnenkort bekend worden gemaakt op onze website. En dan is het ook verplicht om een source of funds formulier in te vullen om aan te geven de source of funds, wat de oorsprong is van het geld wat gewisseld moet worden. Bij het creëren van de nieuwe munteenheid, van de nieuwe valuta, zijn er een aantal criteria door de centrale bank gehanteerd. En een van de criteria is dat een munteenheid, dat geldt voor een bankbiljet, voor munten, mensen moeten daar vertrouwen in kunnen hebben. Ik moet erin kunnen vertrouwen dat het geld wat ik in mijn handen heb, dat veilig is. En ook dat niet een vals biljet is. Dus het moet moeilijk zijn om te vervalsen. Maar daarnaast moet het ook makkelijk zijn om mee te werken. Ik moet in 1 oogopslag kunnen zien om wat voor biljet het gaat. Is het een 10 gulden of is het een 100 gulden? Dat daar geen fouten mee worden gemaakt. Daarnaast is het ook zo dat een munteenheid moet duurzaam zijn. Het moet natuurlijk lang mee kunnen gaan. Het staat ook als een symbool voor het land. In dit geval staat het voor een symbool voor de landen Curaçao en Sint Maarten. En het moet er natuurlijk mooi uitzien. Ik zal nu ingaan op de echtheidskenmerken van de Caribische gulden bankbiljetten. Hoe kunnen we checken of een Caribische gulden bankbiljet, of wij te maken hebben met een echt biljet en niet een vervalsing? De centrale bank hanteert daarvoor 3 methodes. Dat is wat wij noemen de look, feel en tilt. Dat is, we kijken naar het biljet, we zien het biljet, we voelen het biljet en we kantelen het biljet. Wij kennen in totaal voor het publiek zijn er 9 verschillende echtheidskenmerken die wij bekendmaken. Dat zijn er behoorlijk veel, zeker als je het vergelijkt met de huidige Nederlands-Antilliaanse gulden bankbiljetten. In de presentatie zullen we ingaan op iedere security feature, ieder echtheidskenmerk. En dat zijn een aantal algemene echtheidskenmerken. We kennen het watermerk, we kennen de see-through feature, we kennen high relief printing, dat is speciale verhoogde inkt. We hebben elementen op het bankbiljet voor personen die slechtziend zijn. We hebben een motion surface, we hebben een rapid detect security thread, we hebben de spark flow en we hebben iridescent ink. Dat is inkt wat van kleur verandert. De algemene echtheidskenmerken zijn de kleur, het ontwerp, de afmetingen, de oriëntatie, het serienummer, de handtekeningen en de datum. We gaan nu vervolgens alle biljetten even langs, zodat we daar een goed beeld van hebben. We beginnen bij
bij het 10 gulden biljet. Het 10 gulden biljet is overwegend geel. En op de voorkant hebben wij de zwarte keizervis en de Queen Conch. En op de achterkant van het biljet staat de vuurtoren van Klein Curaçao. Dan gaan we naar het 20 gulden biljet. Het 20 gulden biljet is overwegend blauw. Op de voorkant van het biljet zien wij de gevlekte adelaarsrog en de yellow cowrie. Dat is de schelp die je links van de rog ziet. En op de achterkant van het biljet staat de Simpson Bay Lagune. We zien dat de 10 gulden heeft aan de achterkant een bezienswaardigheid van Curaçao. En op de 20 gulden prijkt een bezienswaardigheid van Sint Maarten. De 50 gulden kent op de voorkant is een groen bankbiljet. Je ziet op de voorkant zien wij even kijken, dat is de zeeschildpad, de groene zeeschildpad. En de Favor Talon Shell, dat is de schelp links van de schildpad. En op de achterkant zien we grote knipbaai. De 100 gulden is overwegend rood. En op de voorkant zien wij de papegaaivis en de Common Music Volute. En de achterkant toont de courthouse van Sint Maarten. Last but not least, het 200 gulden biljet is overwegend paars. Op de voorkant zien we het langsnuit zeepaardje en de Giant Toonshell. En de achterkant toont de Koningin Emma-brug op Curaçao. De 200 gulden zal meer een collectors item zijn en zul je niet heel vaak in circulatie tegenkomen omdat het een hoge denominatie is. Dan kijken we even naar de algemene echtheidskenmerken. Zoals jullie wellicht hebben gezien is de voorkant van het bankbiljet horizontaal en de achterkant is verticaal. Dat is een extra echtheidskenmerk en uniek voor de munteenheid van Curaçao en Sint Maarten. Alle bankbiljetten hebben dezelfde afmeting en die zijn ook even groot als de huidige bankbiljetten. Alle bankbiljetten zijn op de achterkant voorzien van een serienummer, wat op 2 plaatsen op de achterkant te zien is. Alle bankbiljetten zijn aan de voorkant voorzien van de handtekening van zowel onze president, van de president van de Centrale Bank en de directeur-secretaris van de Centrale Bank. En alle bankbiljetten zijn voorzien van de datum van uitgifte. En dat is in dit geval 31 maart 2025. Dat geldt dus voor de eerste serie. Mocht je nou een bankbiljet tegenkomen met de datum van 1 april, dan weet je dus zeker bij deze dat dat geen echt biljet is. Als we ingaan op de specifieke echtheidskenmerken, dan zijn dat er 2. Dat is het watermerk en wat we noemen de see-through feature. Het watermerk is te zien op het witte deel van het bankbiljet. En kun je ontdekken door het bankbiljet tegen het licht te houden. Als je een bankbiljet tegen het licht houdt, dan verschijnt hier in het witte gedeelte verschijnt het kompas. Zoals je op het scherm nu kunt zien. Je ziet het kompas en ook de letters XCG. Onze huidige bankbiljetten kennen ook een watermerk en dat is het oude logo van de toenmalige BNA, Bank van de Nederlandse Antillen. Voor de Caribische gulden is het dus dit kompas. Het watermerk is op een manier geprint verwerkt in het papier. Dus het is niet zomaar iets wat er op geprint is, maar dat zit verwerkt in het papier. Ook kent elk bankbiljet een see-through feature. Dit is op de voorkant zie je de helft van de letters XCG en op de achterkant zie je de andere helft van de letters XCG. Wanneer je bankbiljet tegen het licht houdt, dan zul je zien dat die letters perfect in elkaar passen en dat je de complete letters XCG zult zien. Vervolgens hebben wij de verhoogde inkt.
het verhoogde inkt-echtheidskenmerk en de elementen voor de slechtzienden, blinden en slechtzienden. Dit zijn elementen die je kunt voelen. De twee echtheidskenmerken die ik net noemde, dat zijn elementen die je kunt zien, die je met het oog kunt opmerken. En de volgende twee kenmerken zijn elementen die je met de tast kunt ontdekken. Het eerste kenmerk is dus het verhoogde inkt. En op verschillende plekken op het bankbiljet zit verhoogde inkt. En dat zit onder andere op de vis, op de woorden Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten onderin het bankbiljet, op de handtekeningen en op de denominatie op de voorkant. Je kunt dus, als je met je vingers daar overheen gaat, dan voel je ook dat de inkt daar op deze plekken verhoogd is. Op deze manier kunnen de blinden en slechtzienden herkennen om wat voor biljet het gaat. Daarnaast hebben we een aantal specifieke elementen toegevoegd voor blinden en slechtzienden. En dat is, elk bankbiljet heeft een aantal streepjes aan de korte kanten van het biljet. Het 10 gulden biljet heeft 1 streepje, het 20 gulden biljet heeft er 2, de 50 heeft er 3, de 100 heeft er 4 en de 200 heeft 5 streepjes. De streepjes zijn aan de korte kanten van de biljetten te voelen. Hier zie je de 5 streepjes voor de 200. Ook deze streepjes zijn dus met verhoogde inkt. Dan hebben we een aantal elementen die je kunt ontdekken door het bankbiljet te kantelen. En dan maak je de volgende beweging met het biljet. Je kantelt hem om bepaalde bewegingen te kunnen ontdekken. De specifieke echtheidskenmerken die je dus door middel van deze beweging kunt ontdekken zijn de motion surface, dat is een 3D-strip. Aan de achterkant de rapid detect en op de voorkant de spark flow. Om te beginnen met de motion surface. Ik zal even het in beeld laten zien wat de beweging is en wat je dan ziet. De motion surface is een 3D-streep die op elk biljet te vinden is. En elk biljet heeft een specifieke kleur van de motion. De 10 gulden heeft een bruine kleur. De 20 gulden heeft een blauwe motion. De 50 gulden heeft een groene motion. De 100 gulden heeft een rode motion. En de 200 gulden heeft een oranje motion. De motion is een 3D, wat ik al net aangaf, is een 3D-streep, driedimensionaal. En als je de volgende beweging maakt met het biljet, dan zie je dus de schelp die open en dicht gaat. Je ziet de zon, XCG, met de letters XCG daarin. En je ziet de waterdruppels ook bewegen. Ik zal het nog 1 keer simuleren op het scherm. De motion surface, dit is een van de modernste technieken die op dit moment beschikbaar is voor bankbiljetten. En deze strip kun je niet zomaar van het biljet afhalen. Dit zit op een bepaalde manier, is het geprint in het biljet. En als je hem probeert te verwijderen, dan zal je ook zien dat het 3D-effect zal verdwijnen. En dit is dus een van de meest recente technieken op het gebied van echtheidskenmerken. Op de achterkant van de biljetten kennen we een tweede 3D-strip. Dat is een bewegende strip, dat is de rapid detect. Ik zal even op het scherm laten zien wat deze streep doet. Dus ook deze kun je zien door het biljet te kantelen. Ook deze streep heeft een specifieke kleur per denominatie. Dus elke denominatie heeft zijn eigen kleur. En wat de Centrale Bank gedaan heeft, is we hebben we hebben eigenlijk het thema van de onderwaterwereld in de echtheidskenmerken teruggebracht. Een andere zeer modern echtheidskenmerk is de spark flow.
Dat is wat ik aangaf in de eerdere slides, de schelp. De schelp die we op de voorkant zien van elk biljet. En die verandert als je het biljet kantelt, verandert de kleur van de schelp van blauw naar groen. Ja, volgens mij is dat zo wel goed te zien op de camera. Van blauw naar groen. Elk biljet heeft een specifieke schelp en waar ook de denominatie in is verwerkt. Dus je kunt hier bij de 200 gulden kun je zien dat daar een 200 in staat. Dat betekent ook dat je hem dus ook niet zomaar eruit kunt knippen en op een ander biljet kunt plakken. Ook kennen wij het iridescent ink, dat is goudkleurig inkt, wat aan de bovenkant van de biljetten zit. Dat zit hier in op dit gebied. En ook dit kun je ontdekken door zo het te kantelen. En dan zie je dat motief, het goudkleurige motief van de golven. En je ziet de letters XCG verschijnen. Hier zien we alle echtheidskenmerken die net zijn genoemd, nog even in actie. We zien de letters XCG, het gouden iridescent ink, de schelp, de motion surface en op de achterkant zien we de Rapid Detect Security Thread. Vervolgens zullen we ingaan op de echtheidskenmerken van de munten. Als we kijken naar de munten, dan letten wij op de volgende criteria. We kijken naar het ontwerp, we kijken naar de kleur, we kijken naar de afmeting, we kijken naar de shape, de vorm, we kijken naar het randschrift en vervolgens kunnen we checken of de munten magnetisch zijn. Hoe ziet het ontwerp eruit voor de munten? Voor de lagere denominaties kennen we twee verschillende ontwerpen. Eén ontwerp heeft het woord Sint Maarten aan de linkerkant en het andere ontwerp heeft Curaçao. Wat ik al eerder aangaf is dat beide sets zullen circuleren in beide landen en ook wettig betaalmiddel zijn in beide landen. Op de voorkant van de munten zien wij, wat ik dus aangaf, het woord Curaçao of Sint Maarten. En ook hier komt het thema van de onderwaterwereld weer terug. En zien we de zee en de Caribbean Sea en de lucht terugkomen. En op de achterkant van de munten zien we onder andere een rand van parels. En de rand van parels is weergegeven in 3 groepen van 10, wat symbool staat voor de datum 10-10-10, wat zeg maar de oorsprong is van de Caribische gulden. De kleur van de munten, alle munten zijn zilverkleurig en alle munten hebben ook verschillende afmetingen. Er is geen enkele munt die even groot is als de andere munt. Alle munten zijn rond. We kennen nog wel van vroeger de vierkante 50 cent, maar die komt nu gewoon weer rond terug. Alle munten in de Caribische guldenserie zijn rond, maar hebben wel verschillende randen. Daar gaan we straks wat dieper op in. Dan hebben we de 1 en de 5 gulden munten. De 1 gulden is iets groter dan de 5 gulden, maar de 5 gulden is zwaarder dan de 1 gulden. Op de voorkant van de 1 en de 5 gulden van Sint Maarten, daar staat het wapen van het land Sint Maarten. En van de 1 en de 5 gulden van Curaçao zien we het silhouet van Curaçao. Op de achterkant van beide munten staat koning Willem-Alexander en de woorden koning der Nederlanden. De 1 gulden is een bimetallic coin. Dat is een munt die bestaat uit 2 zeg maar inserts, onderdelen. We hebben een goudkleurige plaat, een binnenring en een zilverkleurige buitenring. En dan hebben we de 5 gulden, dat is wat we noemen een trimetallic coin.
En die heeft 3 inserts. Die heeft een zilverkleurige buitenrand, een goudkleurige binnenrand en dan weer een zilverkleurige binnenkant. En die verschillende onderdelen die worden zeg maar samen geperst tot deze munt. Dit maakt ook dat de munten moeilijk te vervalsen zijn. De 1 gulden en de 5 gulden hebben allebei het randschrift God zij met ons. Zoals ik al aangaf, hebben alle munten een verschillende afmeting en ook een verschillend gewicht. Geen enkele munt weegt hetzelfde of is even groot. En elke munt heeft een eigen rand. En dit is ook een manier voor blinden en slechtzienden om te kunnen herkennen met wat voor munt ze te maken hebben. De 1 cent noemen wij fully serrated. Die heeft zeg maar verschillende, kleine inkepingen. Dan hebben we de 5 cent, dat noemen we microscalloped. Dat is wat rondere bumps. Dan heb je de 10 cent, dat noemen we een interrupted serration. Dat heeft zeg maar tandjes of inkepingen en dan een stukje glad en dan weer inkepingen en weer een stukje glad. De 25 cent is wat wij noemen de Spanish flower. Dat heeft 7 inkepingen. Dan hebben we de 50 cent. Dat is wat we noemen de 11-sided plane. Dat is wat meer hoekig voelt dat. En dan de 1 gulden en de 5 gulden hebben allebei een gladde rand. Maar hebben allebei ook het randschrift God zij met ons. Alle munten zijn, zoals ik aangaf, zijn magnetisch. Dus dat betekent als je er een magneet ophoudt, dat die dan aan een magneet blijft plakken. Als laatste, dit brengt mij trouwens aan het einde van de presentatie over de echtheidskenmerken. Graag zouden wij willen aanraden om de app My Caribbean Gilder te downloaden, mochten jullie dat nog niet hebben gedaan. Deze app is beschikbaar in 3 talen, in het Engels, het Papiamento en in het Nederlands. En is beschikbaar voor zowel Android als voor iPhone. En de app wordt momenteel geüpdate met alle security features. Dus alle echtheidskenmerken die we nu in de presentatie hebben behandeld, die zijn straks te zien in de app. Op dit moment is dat helaas nog niet beschikbaar. Er wordt wel heel hard aan gewerkt. Maar alles wat je wil weten over het thema en over het ontwerp van zowel de munten als de bankbiljetten is nu te vinden in de app. Evenals informatie, belangrijke data die we eerder in de presentatie hebben genoemd, is ook te vinden in de app. Daarnaast hebben wij een website, een speciale website, caribbean-gilder.com. En is de Centrale Bank ook heel actief op Facebook en Instagram. En zou ik willen aanraden om ons vooral te volgen op onze social media kanalen. Vragen en suggesties kunnen zowel via onze social media kanalen gesteld worden als via e-mail naar caribische-gulden@centralbank.cw. Dat brengt mij aan het einde van deze presentatie. Oh, dat was heel interessant. Ja, dankjewel. Ik heb veel geleerd, hoewel ik ook al veel eerder van je had opgestoken. Klopt. Maar het is toch goed om het te horen allemaal. Er werd ook goed gekeken. Er zijn verschillende vragen gesteld. Als ik jou die nu kan stellen, zou het heel fijn zijn. Want als iemand nu heel veel losgeld bezit, hoe gaat de inwisseling daarvan? Ja, de inwisseling van losgeld. Ik kan in ieder geval, als ik spreek voor de Centrale Bank, want de commerciële banken hebben gewoon hun eigen beleid voor wat betreft inwisselen van munten en biljetten. Maar bij de Centrale Bank hoef je ze niet gerold in rolletjes in te leveren, maar wel graag gesorteerd. Want het zal wel fijn zijn als we zakjes kunnen ontvangen met dit zijn allemaal 10 cent, dit is de 1 cent, dit is 5 cent. Maar je hoeft ze niet in rolletjes in te leveren bij de Centrale Bank. Maar je kunt dus je losgeld bij de Centrale Bank inleveren? En dat kan overigens ook nu al. Dus als je nu al zoiets, zeg maar een kruiwagen vol met munten hebt, dan willen we vooral aanraden om vanaf nu al naar de Centrale Bank te komen. En de munten bij ons, je kan het bij ons niet op de rekening storten, maar wel weer omwisselen voor papiergeld. Dank je. Dan vroeg ook iemand waarom de naam Caribische gulden, als er alleen op Curaçao en Sint Maarten mee betaald kan worden. Goeie vraag, dat is een goede vraag.
Dan moeten we teruggaan naar de wet die ik eerder noemde, wat de basis is voor zeg maar de Caribische gulden. Dat is de regeling gemeenschappelijk geldstelsel Curaçao en Sint Maarten, een hele mond vol. Maar die stelt dus dat de Caribische gulden het wettig betaalmiddel is van in de monetaire unie, Curaçao en Sint Maarten. En er is toentertijd wel gedacht ook aan de naam Dutch Caribbean Guilder. Maar omdat de Dutch Caribbean, dus Caribisch Nederland, betreft Saba de Besseilanden. En dat zou wellicht verwarrend kunnen zijn als je dan een Dutch Caribbean Guilder hebt. En vandaar dat toen is gekozen om het woordje Dutch niet te gebruiken, maar het te houden bij Caribbean Guilder. Caribische gulden. Ja. Het geld is heel mooi, dat heb je ook laten zien. Het is heel kleurrijk, het is ook bijzonder. Zijn jullie daarom niet bang dat toeristen het geld mee naar huis nemen als souvenir? En kan dat leiden tot een tekort? Nou, bedankt voor de vraag. Ik denk dat wij, ik kan zeggen dat we het juist heel fijn zouden vinden als de toeristen de biljetten mee naar huis nemen. Want ik weet niet van jou, Oscar, maar als ik ergens naartoe ga, dan neem ik wel heel vaak een biljet mee van het land. En het is toch een manier om, en wat ik ook al eerder aangaf, is dat wij Curaçao en Sint Maarten ook op de kaart willen zetten, internationaal, als Treasures of the Caribbean. En zo is het, zou het alleen maar mooi zijn als dat geld ook in het buitenland te zien is. En het is toch een beetje een visitekaartje voor de landen. En om op het tweede deel van jouw vraag terug te komen over de schaarste, daar hoeven we ons geen zorgen over te maken, want de centrale bank heeft in ieder geval in de eerste order een voorraad voor zeker 4 jaar besteld. Zo. En dus ja, over de schaarste, ja, klopt. Dan was er nog iemand met een duurzame insteek op alles, want die vroeg wat er gebeurt er met de oude biljetten. Worden die vernietigd of worden biljetten en munten gerecycled? Ja, nee, helaas is dat niet, het recyclen is niet het geval. De bankbiljetten die komen dus allemaal terug bij de centrale bank en die worden door ons vernietigd. Die worden door een grote versnipperaar gehaald. En de munten, ja. Maar goed, het is voor een goed doel en we krijgen er in ieder geval iets heel moois voor in de plaats. En ook de munten die komen bij ons terug en die worden geëxporteerd en worden daar dan in het buitenland ook vernietigd. Vernietigd, ja. Oké. Geen recycling dus? Helaas niet, nee. Oké. Dat waren de vragen die de mensen gestuurd hebben. Dankjewel. Ik denk dat het betekent dat heel veel duidelijk was ook wat je Dat hoop ik wel. En het is natuurlijk, de presentatie is terug te zien. Die blijft gewoon op onze Facebookpagina staan. Dus die is altijd weer terug te zien en te raadplegen. Dus mocht er iets niet duidelijk zijn, kun je altijd weer even terug. Goed zo. Ik had al aangegeven, deze week was er een Engelstalige presentatie, een Papiamenstalige en een Nederlands. En morgen is dan de Spaanstalige? Ja, klopt. Ja. We proberen, omdat het toch belangrijke informatie is voor het algemeen publiek, proberen we wel ook op verschillende manieren en via verschillende kanalen de boodschap over te brengen. En hebben dus ook inderdaad gezorgd voor morgen dan, of tenminste sessies in verschillende talen. En zoals je aangaf, morgen een Spaanstalige sessie. Ook te volgen via de kanalen, via onze Facebookpagina en Gobierno de Curaçao. Goed zo. Ja. Hey, hartelijk dank en ik hoop dat iedereen veel heeft opgestoken. En wie het nog in het Spaans wil horen, die kan morgen kijken. Die kan morgen kijken, ja. Goed zo, Yes. dankjewel. Dankjewel. Dit is het einde van de livestream. U kunt het, zoals Lonneke net al aangaf, altijd nog terugkijken als u het nog even precies wil weten. Als u nog even naar het geld wil kijken, hoe mooi dat eruit ziet. Maar op deze manier heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten geprobeerd iedereen ook zo goed mogelijk informatie te geven op de introductie van de Caribische gulden over 40 dagen op 31 maart 2025. Dank u wel voor het kijken.